zal verlaten. Ik beloof je trouw we zullen blijven in goede en in kwade dagen, in rijkdom en in armoede, in gezondheid en in ziekte, totdat de dood ons scheiden zal. Ik beloof je dat ik je in liefde zal dienen, zoals een gelovig man aan zijn vrouw schuldig is.